Nederlandse zinnen voor een eerste date. Vandaag leer je makkelijke Nederlandse zinnen voor een eerste date. Je hoort korte gesprekken uit het leven. Zo kun je Nederlands leren en tegelijk voelen hoe een date klinkt. Misschien wordt het een beetje romantisch. Zullen we elkaar goed begrijpen? Laten we het ontdekken. Ik ben al zenuwachtig. Eerste date voor het restaurant. Hoi Lotte, toch? Ja, klopt, Marcus. Fijn dat je er bent. Ja, ik ben ook blij. Ik was even niet zeker of ik goed stond. Ik ook. Ik heb 2 keer gekeken. Dan voelen we hetzelfde. Ja, een beetje spanning hoort erbij. Zeker. Moest je lang wachten? Nee, ik ben net aangekomen. Goed, ik hou niet van lang wachten. Ik ook niet. Hoe was je reis hierheen? Wel oké, wat verkeer, maar niets ergs. Dan had je geluk. Ja, vandaag wel. Kom je uit de buurt? Niet echt, ik woon iets buiten de stad. Oh, en hoe lang al? Sinds een paar jaar. Bevalt het je hier? Ja, nu wel erg. In het begin is het vaak wennen. Klopt, maar je raakt eraan. Waar woonde je eerder? In een kleiner dorp. Mis je dat soms? Ja, vooral de rust. Dat snap ik goed. En jij, ben je hier opgegroeid? Nee, ik ben hier gaan wonen voor mijn studie. En toen gebleven. Precies. Dat zegt eigenlijk al veel. Ja, ergens wel. Ben je al eens in dit restaurant geweest? Ja, een paar keer. Dan vertrouw ik op jouw keuze. Geen zorgen, het is heel relaxed. Klinkt goed. Ik vind het belangrijk dat je goed kunt praten. Ik ook, dat maakt de avond. Dan hebben we dat al gemeen. Zo lijkt het. Is dit je eerste date sinds lange tijd? Eerlijk gezegd wel. Bij mij ook. Dan zijn we allebei een beetje uit vorm. Misschien, maar dat maakt het eerlijk. Dat klopt. Zullen we naar binnen gaan? Ja, laten we naar binnen gaan. Eerste date in het restaurant. Het is hier echt prettig. Ja, ik voel me hier ook goed. Ben je vandaag veel op pad geweest? Niet echt, ik had een rustige dag. Klinkt goed, soms heb je dat nodig. Zeker, anders wordt alles te veel. Werk je liever in een team of alleen? Meestal in een team en jij? Ook in een team, dat vind ik fijn. Ja, fijne collega's helpen veel. Zeker weten. Wat doe je graag na het werk? Ik wandel vaak of kook iets. Kook je graag? Ja, vooral simpele dingen. Simpel is vaak het beste. Wat kook je graag? Pasta of soep hangt van tijd af. Klinkt lekker. Eet je liever thuis of buiten? Beide. Maar thuis ontspan ik meer. Dat herken ik. Drink je graag koffie of liever thee? Koffie, vooral 's ochtends. Zonder kan ik niet, hè? Precies. Ben je een vroege vogel of slaapkop? Door de week vroeg, in het weekend laat, Dat is de beste mix. vind ik ook. Hoe lang woon je al in de stad? Al een paar jaar? En jij? Iets korter, maar ik red me goed. Was je snel gewend? Ja, na een tijdje. In het begin is alles nieuw. Klopt, maar dat vind ik ook leuk. Wat vind je hier extra leuk? De cafés en de vele parken. Ja, dat maakt de stad gezellig. Ga je vaak naar buiten of blijf je liever thuis? Een mix, hangt van mijn stemming af. Dat klinkt gezond. En jij, heb je veel afwisseling nodig? Ja, anders verveel ik me snel. Eerste date persoonlijke vragen. Mag ik je iets persoonlijks vragen? Ja, natuurlijk. Hè. Heb je nu een vriend? Nee, op dit moment niet. Hoe lang ben je al single? Sinds ongeveer een jaar? En voel je je daar goed bij? Meestal wel. Ik geniet van mijn vrijheid. Dat kan ik goed begrijpen. Hoe is dat bij jou? Ik ben ook single. Al lang? Sinds een paar maanden.
En hoe voelt dat? Best oké, maar soms mis ik nabijheid. Dat is eerlijk. Woon je eigenlijk alleen? Ja, ik woon alleen. Al lang? Sinds 3 jaar. Vind je het fijn om alleen te wonen? Ja, ik heb mijn rust. Ik ook, maar soms is het stil. Dan zie ik vrienden of bel ik. Dat is een goede oplossing. Woon jij alleen of in een gedeeld huis? Alleen, sinds vorig jaar. Was dat een grote verandering? Ja, in het begin wel. Maar nu? Nu voel ik me goed. Wat wil je in de toekomst doen? Ik wil iets nieuws leren voor werk. Dat klinkt spannend. En jij, heb je plannen? Ja, ik wil meer reizen. Alleen of met iemand. Allebei kan ik me voorstellen. Dat klinkt open. Ik hou ervan niet alles te plannen. Ben je eerder spontaan? Ja, een beetje. Dat vind ik leuk, Waarom? omdat het het leven interessanter maakt. Daar heb je gelijk in. Zoek je nu iets vasts? Ik neem het rustig. Dat vind ik prettig. En jij? Ik sta open voor iets nieuws. Dan lijken we op elkaar. Het voelt goed om erover te praten. Ja, heel erg. Eerste date elkaar leren kennen. Hier is een roos voor jou. Echt? Dat is heel lief van je. Ik was wat onzeker of het past. Jawel, het past heel goed. Fijn, dan heb ik goed gekozen. Krijg jij vaak bloemen cadeau? Ik geef ze liever weg, Waarom? omdat ik graag anderen blij maak. Dat merk je. Houd je van bloemen? Ja, vooral verse bloemen thuis. Heb je vaak bloemen in huis? Af en toe, vooral in het weekend. Dat maakt een huis gezelliger. Vind ik ook. Mag ik iets persoonlijks vragen? Ja hoor, Hoe voel je je nu? ik voel me rustig en een beetje zenuwachtig. Ik voel hetzelfde. Ben jij iemand die gevoelens toont? Niet altijd, maar vandaag wel. Dat is fijn. Wat is voor jou belangrijk bij nabijheid? Eerlijkheid en tijd. Tijd vind ik ook heel belangrijk. Neem je in het dagelijks leven genoeg tijd voor jezelf? Soms wel, soms te weinig. Dat herken ik. Vind je het oké om elkaar langzaam te leren kennen? Ja, dat vind ik juist fijn. Dan hebben we dat gemeen. Ja, dat voelt goed. Het wordt langzaam kouder, hè? Ja, een beetje. Zullen we rustig naar jou gaan? Ja, graag. Dan nemen we de roos gewoon mee. Die krijgt een mooi plekje bij mij. Eerste date op de bank. Ga maar zitten. Hier zit je het lekkerst. Dank je, jouw bank is erg fijn. Ik zit hier vaak. Dat merk je, het past bij jou. Hoe bedoel je? Warm, rustig en prettig. Dat is een mooi compliment. Ik meen het echt. Wil je iets drinken? Graag, misschien wat water. Komt eraan. Je huis is echt mooi. Dank je, ik hou van simpel. Dat past goed bij jou. Vind je? Ja, je komt rustig en natuurlijk over. Dat hoor ik graag. Je ziet er trouwens heel goed uit vandaag. Dank je, je maakt me een beetje nerveus. Positief nerveus? Ja, zeker. Dat heb ik ook. Dan staan we gelijk. Ik voel me nu erg fijn hier. Ik ook. Met jou. Mag ik dichterbij komen? Ja, graag. Zo is het gezelliger. Ja, veel beter. Krijg je vaak bezoek? Niet zo vaak. Dan is dit vandaag iets speciaals. Ja, dat is zo. Ik vind je lach leuk. Nu breng je me helemaal van mijn stuk. Eerste date. De ochtend erna. Goedemorgen. Heb je lekker geslapen? Goedemorgen? Ja, heel goed. Ik ook. Het was heel rustig. Je slaapkamer is gezellig. Dank je, ik houd van simpel. Dat past bij jou. Wil je koffie of thee? Koffie graag, dank je. Met melk of zwart? Met melk, alsjeblieft. Komt goed.
Het voelt een beetje vreemd om hier wakker te worden. Ja, maar ook fijn, toch? Ja, eigenlijk wel. Moet je straks weg? Nee, ik heb tijd. Dat vind ik fijn. Hoe begin jij normaal je dag? Meestal rustig, met koffie en muziek. Welke muziek luister je 's ochtends? Iets rustigs, niets hards. Dat past bij deze ochtend. Voel je je oké hier? Ja, heel erg. Dat is belangrijk voor mij. Voor mij ook. Kon je mijn huis gisteren makkelijk vinden? Ja, de route was simpel. Goed, dan onthoud ik dat. Wat ga je later vandaag doen? Nog niets vast. Dan kunnen we spontaan zijn. Daar houd ik van. Ik ook. Wil je ontbijten? Ja, graag. Ik heb brood en hagelslag. Perfect. Laten we de dag relaxed beginnen. Dat klinkt goed.